Na het laatste applaus zit er achter de schermen een soort emotie bij de acteurs. We hier samen met z'n allen hebben dat ding dienen, maar zo volle mensen. En ik denk wel dat het nou echt een beetje echt van de schouders van de mensen afvalt. Ja. Dus het is het weer echt heel bijzonder om te dwaan. En ik denk dat dat wel juist, dat de mensen denken, oh, ik zal het echt missen. Dus ik denk dat dat de ontlading is, die is nou juist. Ja. Bij de laatste keer ging net alles heel nog goed. Zo was het koor onder het begin van de vaststelling Wierspuiten na een steuring in een van de wetterleidings. Het zit in schril contrast met de willen bij de acteurs naar oren. Voor regisseur Jostie is de ontlading grut. Dit gaat voor ruim 5000 mensen met meer dan 100 paarden en 200 man. Ja, dat is natuurlijk vrij uniek gebeuren. Dat gebeurt nergens anders in de wereld. Dat kan alleen maar hier in Friesland. Dat is echt waar. Dus dat is niet niks. Goh, joh, ik ga nog wel tien mooi maken dat we dan ergens spelen en dan zeggen we tot Gardien heen en zitten er 20 in de zeel. En dan hier we het zingen op het podium en dan zo van, zullen we spelen? Ja, we spelen. Want er zijn meer in de zeel dan op het podium. Maar als het dan een keer kniept, dan zitten we soms te denken van, wat dat nou? En nou loer ik jongens even, je zei, er doorheen en dan zit er een massa. Oh, of spelen we bij Cambuur of bij Heerenveen, weet je wel. Oerlijk komt nou aan, hè? En van 22 keer in. En elke week is er extra bij komen. Dus het is een beetje weemoedig, maar het is wel fantastisch om hier om uit te doen.